jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want het is nou Tomketijd. Ja. Joet wat je vleentuigje met de wask van Cornelia. Dat is wel mooi, maar het waait wel wat hut. Ja. Tomke mandje altijd bleer. Tomke meiding krullind heer. Meiding hoentje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. Tomke is een vleermachine. Jan en Joe eet bij Tomke, Romke en Cornelia. In een jaren ze wat. Hé, een vleermachine. Ik jer een vleermachine. Oh ja. Tomke en Jan en Joe stowen en boetenta. Romke draaft erachterom op zijn kwattenpoortjes. Hé, wacht even. Dat je het samen hebt. Eerst die her en dan pas de boetenta. We gaan het eten al op, Cornelia. Daar zoek ik hem. Daar, in de loft. Een hele grote vleermachine. Even later is de vleermachine voort. Ze sjog alleen nog een witte streep. Ho, wat waait het lekker boeten. Ik kan de wask wel even op het droogmolen hingen. Cornelia hing het de droegmolen vol. De wien blaast de wask omheen. Ik weet wat moois. Ik weet heel wat moois, Jan en Joe. We watchen dat wij grote vleermachines binnen. Tomke doet de jermswiet en draaft om de droegmolen heen. Dan ben ik een straaljager en ik kan heel hut vliegen. En ik ben een helikopter! Ze vliegen achter elkaar om de droegmolen. De wask van Cornelia wappert nog harder op een del. Indien krijgt Tomke een prachtig idee. Ik weet wat. We kunnen al volle hudder vliegen. Tomke zet de waskoer op een kop en klimt erop. Hij helpt de kniepers van een grote handdoek. Die is al haast droeg. Wat is toch met die handdoek, Tomke? Ik vleen met die handdoek, Jan en Joe. Show maar. Tomke houdt met beide handen de handdoek in de lucht. De wind blaast en blaast. Tomke sjeest mij de handdoek, poppen de holle troddetuin. Dat is cool. Oh, ik wil extra mooi vliegen. Ik heb hier een t-shirt van de waskline. Maar ik meid dan. Ik wil echt vliegen. Dan pak ik voor die wel een broekje van Tomke van de Line. En daar vliegen ze weer troddetuin. Tomke met de handdoek, Jan en Joe met Tomke zijn t-shirt en Romke wappert met Tomke zijn broekje. De wind begint nog harder te blazen. Staat de wind. Ik kan die handdoek haast net meer vasthouden. Ik de loft in. Wat is die wind sterk. Dekkie Tomke zijn t-shirt, ik al. Oh jee, daar wordt de broek van Tomke de Piermien. Nou heb ik geen vleermachines meer. Vind ik niet dan. Ja, maar ja, die hele droogmolen hing nog vol met vleermachines. Oh ja. Tomke klimt weer op een waskoer. Zo, alsjeblieft. Hij jouwt Jan en Joe een jurk van Cornelia. Zo. Romke krijgt een grote theedoek. En voor hemzelf pakt er een pyjamajasje. Binnen we kleer, vleermachines. Het waait wel hard, Tomke. Ja, het waait heel hard. Die pootjes kunnen de theedoek haast net vasthouden. Oh, net zeuren, jongens. We zijn hele knappe piloten. En wij vliegen er toch elke storm heen.
De vleermachines vleerden om de droogmolen heen. Klapperde klap door de jurk van Cornelia. En dan, vloep, kiet de jurk de loft in. Oh, pak de jurk van Cornelia. Oeh. Help, Tomke. Mijn pootjes liggen de theedoek los. Nee. Oh, ik giet er al de loft in. Oh. En dan mijn pyjama-jasje. Enkel. Oeh. Cornelia zit in de keuken. Hier, wat vlucht daar van het roeidel? Het lijkt het wel. Een pyjama-jasje. En gaat daar net. Een theedoek. En wat doet haar mooie jurk in de loft? Mijn jurk. Ze draaft naar boeten. Mijn wask. Mijn mooie skinne wask. In een beer, in een bosjes en op het tuinhekje. Heel dat smarrig verzels. Waar het dat dier? Wij wonen vleeren, Cornelia. We worden vleermachines. Ja. Maar mijn skinne wask. Maar de wind is zo sterk. En toen vleeg de wask. Hoepla, de loft in. Nou, maar gauw alle vleermachines opziekje. Janne, Joe, Romke en Tomke. Ja. Oké. En dan laten we ze maar gauw eens skin draaien in de wasmachine. Ja. In de wasstraat van vleermachines. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. Jacob Parien, dat is mijn broer. Jacob Parien. Maar Ariano. Mijn heet Sander. Ja, die zit bij de wc en mijn zit bij de telefoon. En dan zei hij, tring, de telefoon. We staan een pakje, Ko pak de telefoon. En zei hij, hallo, Michael. Dat zit mijn broertje bij. De telefoon. De telefoon. Wat tegelijk. Tring, de telefoon. We zo een pakken, Ko pakt de telefoon en zei, hallo, Michael. Doe. Uit. Uitgedaan. Ja. Ja. Paken vertelt weer een sterk verhaal. Hoe drie man die het oeral sliepen, eten en drinken, maar niet betel je. Als dat goed komt. Auw. Romke. Pier en Marieke's jongezoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt een week als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Vergees eten. Pier en Marieke hebben bij Paken eten. Na het eten bleven Pier en Marieke nog even zitten, want dat wist maar nooit. Misschien vertelt Paken nog wel een van zijn sterke verhalen. Had het die smaken, Pier? Ja, lekker hier. Het weer maar een goed keer meeltje vanzelfs, want ik hier er net op rekenen. En ik hier zo gauw neer te oors in een huis. En zat ook als die treien ondogenske gasten ben ik net. Draaien ondogenske kosten? Hoe bedoel Paken? Je dat wist om eens wel. Die treien gasten die het haar het lekkerste eten voorzetten lieten. Zonder dat het haar een cent kostte. Hé? Of ken je dat verhaal net? Nou, vooruit dan maar weer. Yes. Goed, harkje. Er waren dus treien vreun
die nocht on onnocht hien. Nacht en onnacht? Wat is dat? Nou, ze mochten graag een oor ertussen nemen. En net altijd lieke eerlijk. Op een keer zei een van die vreun... Wat zouden je hem ervan zeggen als wij dus een paar dagen uit van huis gingen? Naar een herberg of zo. Lekker eten. Goed sliepen zonder dat het dus een cent kost. Daar vielden de oren wel voor. Ja, goed. Ja, goed. Dat ze gongen naar een goede herberg en vregen aan een vrouw daar of ze een paar dagen bij haar blijven kon. Ze zijn... U ziet een maatje weer zelfs wel leren. Als wij over een paar dagen weer aanzetten, dan moeten jou maar zeggen hoe vol wij jou betellen moeten. Het eerste dat de man haar moesten, wie balen. Een van de dogenieten zou dat wel even regelen. Hij ging naar de bakker en zei... Mijn master had mij stuurd om 12 ballen. Ik wijn je daar en daar. En hij neemt een adres. We wijnen er nou maar correct. Misschien wil je fijn wel even mij rennen om de ballen te dragen en het geld in ontvangst te nemen. Maar dat weer best. Doet zijn eindje roen heen, liet de dogeniet een ballen uit de koer vallen zonder dat de feind het in de gaten hield. De ballen voelen in de modder. En de man begon te jammeren. Oh nee, oh leven, help, oh, wat ze mijn master wil het zeggen. Met misschien stuurt hij me wel voort en ben ik mijn werkhaast en ik nog kwijt. Oh nee. Beste jongen, wil jou alsjeblieft een nieuwe ballen, Helly? Ik pas zo lang wel op die orenballen. Dat woorde feind wel. Dat die ging waarom naar de bakkerij. Maar de dogeniet naaide onderwielens uit, mij de oren al verballen. Dat wie toek? Maar net eerlijk. Ja, zat ik zei, het wien grutte dogenieten. Ze hien no ballen genoeg voor de komende dagen. De tweede dogeniet zou voor het vlees zorgen. Dus naar de slachter. Correct. Hij roen een paar keer heen en weg voor de etalage van een mooie slachterij. De slachter kwam naar boeten en vregen... Bij waar moest u wezen? De dogeniet klauwde maar eens in het hier en zei doe... Jo, witte Griffel, er is een feest op het kasteel. Nou mag ik een grut stuk vlees helje, maar ik weet net bij hokker slachter ik wezen maar. Jere, bij mij. Zei de slachter. Zal je hier altijd het vlees? Als je... Ik ga geen geld meekrijgen. Zei de dogeniet. Doet er mij het vlees erdoor uit roen. Dat komt wel goed. Zei de slachter. Die bleed weer mij zo'n goeie klant. Onzin. Oh, ben ik geen dogenieten? Maar dieven. Nou. Snoorde praatjemakkers, kist ik ze. Ze pakken neer. Ze krijgen alles. En nou hien ze dus ballen en vlees. Maar ze woonde er echt nog wat mosterd bij haar. Dat doe je de tredde dogeniet op stap. Hij kreeg van de vrouw van de herberg een malkannen mee. Ging naar de winkel en vroeg aan de winkelvrouw of ze daar een hele liter mosterd in wou woer. Een hele liter? Savolle? Ja, wacht je maar. De vrouw skepte de mosterd in een malkannen. De dogeniet stierde er op een noors bij en skot hollen. Meeske, neem jou dat een hele liter. Ik let maar net voor de gek houden. Hoor jou die mosterd maar. Oh. En hij geert de mosterd waarom in de tonne. Maar wat er aan de binnenkant van de malkannen zitten bleef, hien ze meer als genoeg. Oh ja, ik dacht al. Ze hebben er 5 dagen lekker van eten. Toen gingen ze naar de vrouw van de herberg en vregen haar wat ze schuldig waren, hoe volle of ze betalen moesten. De vrouw wist het ze gauw net. En stie een skoftje te rekken in. Ja, het komt net zo krek. Nee, het komt net zo krek. Nee. Zijn de man. Maar, je moet er net een min rekken, niet, verzels? Nee, net hem in. De vrouw neemde een bedrag. Zo'n beetje? Rapen de man om het hust, Dan reken ik wel even zo. zei de ene dogeniet. Als het lef haast. Raap de oren, Ik betel je. Ho, geen ruzie. kwam de tredde ertussen. Ik weet wel wat. Wij dogen de vrouw een blinddoek voor
En wat zij dan als eerste onrekkert, nou die betelt het alles. En als ik dat ben, dan doe ik er ook nog een paar flessen wien bij. Haha, dan hebben Joen ek nog wat. Ik. Rappen de beide oren. De vrouw die het ek nog wel graag een paar flessen wien verkeerpje woer, stemde in. En liet haar blinddoekje. De man draaide haar een paar keer in de ronde. En toen schoten ze gauw safvolle stwolen om haar heen, dat ze net meer voor of achteruit koer. En de treien dogenierten naaiden stiekem uit. Oh, wat gemeen. Of Toek, kistek zeggen. Maar ho, het verhaal is nog net uit. Want die eerme vrouw met de blinddoek voor, die stroffelen over de stwolen heen. En dat maakt een safvolle leven dat haar man onrennen kwam om te zien wat er met haar aan de hand weer. De vrouw taaste om haar heen en pakte haar man beet. Thomas alles betellen. Raap het meeske. Ik? Zei haar man lelijk. En hij dacht, Oh, wat ha ik een domme vrouw. Zo is daar een Sint-Jaan. Oh. Een mooi verhaal, Paken. Ja. Hey, Paken. Maat wie ik nog even afwasje? oh, was je? Nee, dat hoeft net. Dat doe ik nooit. Was ik het Paken nooit al? Nee, dat doen de kabouterkes voor me. Maar hoe dat zit, vertel ik je mijn oren keer. En dat met Wilio zeker. Ja, wat wil lullen. Hoi! Ja. Het vuur. Hij stookt het vuur om. Het knettert en het spat. De vlam doet je heugen wild. Lekker spannend vind ik dat. Ja. Uitstoten heel het vuur, het knettert. Uitstoten heel het vuur, het knettert en het spat. De vlammen doen je heeg, het knettert. De vlammen doen je wild, lekker spannend vind ik dat. Knetter, vuur, knetter, spat. Knetter, vuur, lekker spannend vind ik dat. Knetter, vuur, knetter, spat. Knetter, vuur, lekker spannend vind ik dat. Oh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nog.